Net goed. Yes. Welkom in een nieuwe aflevering van Savage Speed Nation. Inmiddels zijn we de week na klasteren. Zoals je zag hebben we klasteren helaas gemist, maar deze nog niet opgestart was. Maar dat proberen we dus vandaag te doen. We proberen vandaag onze motor op te starten. Eerst en vooral wil ik ook nog de mensen bedanken die dan een t-shirt kochten, opklasteren, online. Vrijwel merci de mensen die onze filmpjes liken en de mensen die ons ook aangesproken hebben op klasteren. Het is echt leuk om een keer te horen dat er wel feedback komt. En zeker als er nog wat goede feedback is. Dus bij deze, vandaag de motor, doen draaien, hopelijk krijgen we hem in gang. En dat laten we zoals gewoonte ook weer zien. Goed, tot ziens. Yo. Ja. Boete, olie aan doen. Ja. Water hebben we niet trap nodig. Maar inderdaad eerst een oliefilter opdraaien. Kan je dan het beste een liter of twee in die pillen gaan doen. Ja. Eerst een eendrem pompen. Ja. Ondertussen een keer aan de motor draaien met hand. Klappendeksels erop dan ja. zien dat die olie. Ja, kon ik kijken of dat eens door. Kon jij zien die pompte en draaide en het kwam er ook. Wat dan eigenlijk ook kunnen doen, maar toen zo meteen aan het andere moeten afleggen. Dat we dan met het scherm kunnen aanleggen. En toen zien we in principe hoe zijn olie druk. Toen zou het zelfs kunnen zien dat we een keer al pompen, al olie druk gaan zien ook. Tijd voor de plantenspeel aan het werk te zetten. Ja, dus helemaal. Ja. Zoals je kan zien, het is het moment voor oliedruk te steken op onze motor. Vorige filmpje hebben we uitgelegd hoe je dat kon doen. Ik zet dan een link naar het vorige filmpje. Moest het wel een keer opzoeken of een keer bekijken hoe dat doet. Maar dus nu is het tijd voor oliedruk op onze motor te steken. Want anders loopt dat niet altijd goed af. De oliefilter hebben we ook al afgeholpen met olie. Dan is dat ook wel iets die niet meer moet van. Ja, dat maar minder moet pompen. Ja, ja. Maar dat had in principe wel vrij simpel. Maar de vorige keer hebben we dat eigenlijk ook niet gedaan. Dat ging ook wel. Ja, dat heb ik al een halve liter die erin zit. Dus. Ja, ja. Dat is even trap. Ja. Wacht een keer. Kunnen we dan in principe al elektriek steken. Naar de schermen. Merk juist een fuelpump zeer eigenlijk. Dash 3 oil pressure. Ja, we zijn een beetje druk aan het pompen. Ik ben dan ondertussen al een halve liter erin gepompt hebben. Dus redelijk aan de motor aan het draaien ook. Hier is die water verdiend. Hier komt het. Dan stop zo zit er ook weer in. Dus nu kunnen we een keer demareren tot. Zonder bougies. Zonder bougies. Gewoon kranken.
Hij draait rond totdat er een toer snel er komt. En toen staat het eigenlijk, tot het eigenlijk vol. Als je het draait, ja, je vol dus ook al wel een beetje weer leeg lopen, maar... Kan ook een seconde of 20 demareren. Goed. Ja. Zo, minimum. En ik draai toen en ziet hoe net omdat hij aan het pompen is. Using a 3/8 ID by 2 foot long length of fuel hose, screw it into the threaded hole. Ja goed, ik ben al heel voordeel. Maar geen stress hiervan. Ik denk dat weer de stress moet zijn. Yes, de eerste keer zonder stress. Dat is al iets, hè. 35. Ja. Ben je Jolly direct te krijgen? Ja, nu staan er nog 3, 2 vanaf, Erik. Kwam op de nacht lang. Klapdeksels erop en bobbin Oh ja, de bobbin, ja. en bougies erin. Ja. Naar 3, 3,25 normaal. Daar is ook nog ons aan het hetzelfde, dus dat we met er niet aan veranderen. Ik weet dat het enige dat mij dat moet veranderen. Dat pist ook. System filled. Zonder de ECU. Yep. Dus dat zou moeten zijn. Ja, goed gaat hè. Kan je het contact al leggen? We zullen de pomp moeten draaien. Dat ziet er al goed uit. Water in doen, ja. Yes. Ondertussen heeft hij voor de eerste keer gedraaid, zoals je kan zien. Het ging heel wat vlotter dan vorige keer, zeker met dat we er wat oliedruk konden opsteken. Dus dat was de fout van vorige keer. Dus we gaan nu een keer proberen hem wat beter te krijgen. Oké?
Ja, dat ging nog heel wat vlotter in. Ja. Wat ik wel eens zien had, dat je mijn eerste stak, dat hij in het begin wel niet direct pakte. Dat is even Daarom dat je een keer al even test moet lopen, omdat dat olie overal rond gaat. dat zit wel weinig in ook even in het begin. Ja, maar ja, het zit nu, de hele pellen zitten nu 5 liters en dus ja, dat kan verder kloppen. Content? Ja. Maar ja, je start te gebruiken eigenlijk. Dus, Zo moest het eigenlijk vorige keer ook geweest zijn, maar helaas. ja. Alright. Dan zijn we gereed voor de volgende cluster. Ja, Jammer dat ja. het een paar dagen te laat is. Ja, dan heb ik een volledig warm uitgedraaid. Maar ja, dan nog een keer naar het andere kasten en doen. Zeg maar.